Dit is een dealer onderhouden Alfa Romeo van het bouwjaar 2017, die beslist uw aandacht waard is. U wordt omringd door comfort in deze auto, die is uitgerust met een multifunctioneel lederen stuur, een premium audiosysteem en climate control. De auto is uitgerust met adaptieve bi-xenon koplampen, een dode hoekdetector en lane departure warning. Vanzelfsprekend leveren wij deze auto met BOVAG-garantie.